Goeiedag iedereen, even beelden hier van Hulst in de vroege ochtend, meer bepaald op zondag. Dus de locatie van de havenfort, ja, daar ook de picknicktafels en hier ook nog even de deelfietsen. Hè. Zoals ik ook al getoond heb de vorige keer, dus hier die deelfietsen is bijzonder gemakkelijk. Hè. Je kan vertrekken uit Antwerpen, uit Sint-Niklaas, je komt naar hier, je zet die fiets af. En je bent vertrokken naar het winkelcentrum of ja, de andere kant naar de binnenstad. Op 10 minuten de binnenstad, de Grote Markt. Dus wel interessant. Ja, en daar ook nog even de kaart. Ja, ik heb hier ook tientallen vlogs, fietstochten van de regio, streetviews. Dus Hulst. En dan belangrijk, ja, de Belgische grens. Dus hier, Kapellebrug, spreekt men van 5 kilometer, de afstand Hulst centrum naar het grenspunt. En dan meer bepaald ook de Klingen met de F411. Kan je dus rechtstreeks uit Sint-Niklaas tot het grenspunt en dan eventueel de bosroute of via Kapellebrug naar de stad. Hè. Presenteert ook wel mooi. Op deze wijze, ook als je niet van de regio bent, heb je toch wel een mooi overzicht. En dan, de dropzone is wel terug te vinden op de applicatie. Het zou eigenlijk wel interessant zijn, moesten de dropzones aangeduid staan op de kaart. Want kijk, bijvoorbeeld hier, de zone van Perkpolder, heb je daar een dropzone. Bij waterzanden, maar het staat niet aangeduid. Dus ja, natuurlijk, je kan wel de fiets toch doen, maar het is wel interessant, dat weet je ook, dat je de fiets daar kan afzetten. Er zijn ook nog andere dropzones hier in Hulst. Bijvoorbeeld Emmadorp, daar is er ook wel een dropzone voor de fietsen. Dan kan je dan ook vertrekken van dit punt. Nieuwe namen. En dan ook, ja, in Hulst heb je ook nog Hulst busstation, waar er nog een dropzone is. Maar bon, het is interessant, ik gebruik die fietsen al jaren. Voornamelijk als ik dan met het openbaar vervoer eventueel reis naar Antwerpen en dan lokaal huur ik zo'n fiets. Of ook eventueel de verbinding Sint-Niklaas via de F4. Met dergelijke deelfietsen is ook wel interessant naar Antwerpen. Ook al ben ik geweest naar hier, natuurlijk naar het punt, deze locatie, wat ik zeg aan het grenspunt, is er niet zoveel openbaar vervoer. Dus dit is ook wel gemakkelijk van de grenszone opnieuw naar dit punt. En ben je toch hier bij de stad. Maar dan ook verder, die kampeerzone, zal ik ook nog even tonen van dichterbij. Ja, vroeger was dat een gratis parkeerplaats, maar dat is dan vernieuwd en dat is nu wel betalend. Ja, dan ook hier maximum 72 uur. Ik kan hier dus verblijven en dan het tarief, ook hier te zien. €12,50 per 24 uur. Ja, het is een mooie ontspannende locatie, natuurlijk wel centraal gelegen opnieuw voor het winkelcentrum en de binnenstad. Ja, hier zie je dan ook de bouw van nieuwe appartementsblokken. Het is ook wel een mooie locatie, zicht op het water daar en ook de andere kant hier. Maar het is ook wel interessant voor de lokale mobiliteit. Ik zeg opnieuw, je kan je boodschappen gaan doen hier op 2 minuten afstand. Je bent bij de stad. Ja, en dan eventueel voor België kan je, ja, afhankelijk van het openbaar vervoer, die flextaxi tot het grenspunt en dan eventueel in de Klingen vertrekken met de lijnbus. Of eventueel via Hulst busstation heb je wel nog altijd een lijnbus. 1 bus in de ochtend, maar het is voornamelijk dus die flextaxis die de oplossing bieden. De flextaxi 30 minuten vooraf en kan je dan naar hier of het grenspunt en zo verder. De vooruitgang van de bouw hier. Ja, hier ook al te zien op deze afbeelding. Op de website vestzichthulst.nl.
de locatie is ook mooi te zien via mijn recente dronevluchten. Ja, hier ben ik dus aan de traverse, daar de Gentse Poort. Even terug langs het Gier. Ja, hier is men toch ook wel creatief. Men heeft hier enige tijd geleden ook een fitnesszone geplaatst, feitelijk met gebruik van je smartphone. Een QR-code kan je hier scannen en dan kan je de oefeningen doen op de locatie hier dat er staat. Maar dus volledig virtueel. Je ziet dan het filmpje op je smartphone en je volgt de instructies. Zo, de e-Hulst verplaatst zich verschillende keren per jaar. Heb je dus dit hier op een andere locatie. Dat is natuurlijk ook wel leuk toeristisch. Je kan ook wel leuke foto's maken. Zo, ik ga nu verder via het Michelstadspad. Is ook de verbindingsroute voor de andere kant van Hulst. Met de fiets kan je vlot naar de andere kant of via een wandeling. Het prachtige zicht hier op de vesting. Ja, daar links heb je dan verder de N290. En hier ook een picknicktafel. Dus de N290 verbindingsroute opnieuw naar de grens. Ja, gemiddeld 5 kilometer. Of de andere kant op richting Terneuzen. Natuurlijk met de afslag ervoor voor de dorpen. Richting Vogelwaarde, Kloosterzande en zo verder.